Tegenwarm simmer waren, dus joet ik werd tijd voor simmer willen en wetter willen, want in het wetter kon je nog wat verkwolling vinden. Juster een tropische dag, joet tegenwarm en dan de reactie. Maar zwieren, rein en tongerbuien, wel de verwachting van joen. Joen nog kans op een aantal zwieren, rein of tongerbuien. Ik heb waarschuwing voor de wettersporter, want in die buien kans op hagel, zwieren, winst en soms flink wat wetter. Ja, het kan opplakken zelfs voor oerlijst zorgen. Maar het is net altijd even duidelijk hoe die buien precies gaan zullen en waar de meest actieve buien te lonen komen. Maar er binnen zwieren, tegenzwieren buien bij. Vannacht eerst nog een paar buien in het oostelijke pad van de provincie en dan staan er gewoon meer opklarings. Kans misschien wel op dampbaar of mist. En de temperaturen vannacht 13 of 14 graden. De wind uit het noordwesten waait, want het westen is net al te sterk. En dan zetten we terug naar morgen. En dan denk je, naar buien, nou dat maakt afkwolling aan. Ja, wel wat minder warm, maar nog altijd warm. Want de temperaturen liggen morgen om bij de 22, 23 graden in de kustgebieden en op de stroom. Want zo'n 24 of 26 graden via de provincie. En hij heeft nog altijd nur een warme en tegenwarme simmerdag. Maar flink wat zinnen. En de wind, ja die is sterk. Die komt uit west-zuidwest waai, matig en krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. En dan zetten we terug naar de orendagen, het vooruitzicht. Wel mensen, manje, een droge dag. Tiesje, een droge dag. Waasje, een droge dag. En de temperaturen, ik denk op manje en tiesje om het bij de 21, 22 graden heen, een warme simmerdag. En op Maasje is het al weer tegenwarm, maar het zijn 26 graden en volop simmerwaar. En dat simmerwaar bedoel ik wel, tak een beetje sneeuw, misschien wel weer tropisch. En we moeten de manje maar weer even in het waarsje.